Ik zie mijn heid op Helje. Een grote prestatie. Waar zal je hem op, Helly? Onze dames. Nou, Lokwijska. Nou, dankjewel. Maar hij Jim even mee groen, of? Ja, wist. En voor de slachten komen je op pad waarom naar Friesland? Ja, dat moet er worden, hoor. Ja, wie het? Een event, dat is hier in de fjouwer hier, dus daar komen we even van weer om. Ja? Ja. En wie het wurg? Ja, geweldig. Een hele mooie sfeer. Meestal niet al fleurig. Ja? Ja, geweldig. Nou, hij heeft het eerste bier al honger, of? Ja, ik heb hem alleen bruin. Ja. Hij smaakt hartstikke bij. Ja. Want ik hier alleen nog wat bleren op een gegeven moment, maar Ja, maar toen zit het eruit. dat was net zo. Friesland is ontzettend mooi. Geweldig. Je bent al wat verbaand. Rede kap, zeg dat maar. Best al dit in, hè? Hallo. How are you? Ja. Best al dit in, hè? Maar wij gaan naar Beersum, naar huis. Maar we zijn in Canada, maar we hebben hier dus de slachterdieker aan. Maar we hebben maar in je fiets, dus ik moet nou bij hem achterop. So krijgen ze een jullie bruidspaar. Ja, zo. So that's the way we do it today. Ja, zo. Dus je zit weer eens even achterop bij je man. Ja, dat heel heb ik erg dus goed. in bijna 40 jaar niet gedaan, hè. Ik ben bang dat ze eraf vliegen. Het wordt wel even wennen. And I want to say one thing, we love Friesland. Ja, Ja? heel erg Ja, mooi. absolutely. Ja, Yeah, fantastisch. we love Friesland. Wat een mooi. Wat een activities hier, maar de meesten en samen. Ja, heel erg mooi. We zijn zo blij dat we hier binnen. Hoe wie het? Heel Het is goed, maar dreig. Maar de warmte, op het laatste eind is weer zwier. Maar we zijn blij dat die het hebben. Het is de eerste keer en we binnen toen je dus uit Canada hier kwam. En ja, dat is fantastisch. We willen graag een keer mooi mooitje en blij dat we die hebben. Zo. Ja. Dit is toch niet thuiswerk, hè? Als Ja, hè? je Ja, komt, ja. het maakt het net uit, zolang als het fit is, ja, is dit thuis. Ja. Bye! Oké, hoi! Doei! Hoi! Oh! Politie. Molly was the singer in the band. Dance was such a Molly good. I like your face. And in the evening, she's singing with a band. Thank you! Ik ren op zakken. Hou je de hele dag staan? Van vanmorgen het hier trein. Wat? Ja. Dus je hebt wel wat oefenen slachten. Jawel. Maar dit is een uitje, dit is mooi. En dat mag ik graag doen. Succes het laatste handje. Willem. Hey Jelle en vrouw. Keurig jongen. En dochter hè. En dochter. Kom met Altenheim. Goeie. Ga je binnen zo wat? Ja. Ik ben er zo wat. Hoe is het? Het heeft een drege reis geweest, maar we komen op plek waar we wezen moeten. Ja. Ik heb een supertacht voor u te heren. Ja? De dochter die begeleidt me even, want ik denk net dat ik een van de jongsten ben. Ik weet net waar de raarste weer hoort, maar ik ben 84. Nou, respect. En ik zei, ik ga naar de vrouw die er net voor is, omdat ik nog een keer de man zo. Die dacht erin, ze zei, ze verstaan het helemaal, maar ik geloof het nou weer krijgen. Hè. Maar ik ga voor jou, ik deed hier de 4e keer, ik zei dan, en dan sluit wel. Maar je woont hem wel. Ik woon wel, ik zit in Holle. Hoe wil je? Mooi dag, Ja? prachtig. Maar ik had wel eens even erin gaan. Ja? Ik had er wel eens even trots zitten. Wat dacht je? Ik hou ermee op? Nou, het had 15. Ja. Maar ik ben er boven gekomen, ik zei, nou, ik zei, we stellen een handje in en misschien gaat het. Nou, ik zei, we gaan terug. En je zult de tour, hè? Raad is nog een kilometer. Ja, we gaan niet zeggen. Wat, en hij het even slept in de berm. Echt wie, hè? Ja, ik ga even een regeling tegenaan. Ik heb er een foto van maken. Ik zit er echt in te beginnen. Ik zeg, ga maar even lekker sliepen. Maar Even een knipperke. Ja. ik weet er weer. Ja. Wat een bijzonderheid, hè? Ja, dat heb ik. Ja. Ik hoop dat ik het even naar.
Ik denk niet dat ik het hem nooit doe, want ik 84 ben. Ik zou zeggen, maar gauw naar die toer daar. Ja. Nou, ik ben er haast. Ja, Nou, op naar de finish. Ja, Jer. bedankt hè. Beste, Jer. Doeg! Doeg. Zijn jullie de laatste? Nee, we zijn nog niet de laatste. Er komen nog een paar aan, maar hoeveel, dat durf ik echt niet te zeggen. Ben je hem de laatste aan? Nou, nee, er komt nog een achter zo'n man op klompen. Tja, hij rent hier, tja. En dat is de allerlaatste? Dat is de allerlaatste, ja. Maar je moet er wel vooral van binnen wezen, hè? Ja, maar ze hebben nog maar 3 kilometer misschien. Het is nog 10 uur, hè? Het is nou nog 5 kilometer, ja? Ja, nou, maar wij rennen nou wel even terug. Ja. Want we weten hoe het met de laatste kilometer zit, nou? Goeien! Heb ik hier het genoegen met de allerlaatste Ja, je mag tijden? er wel, maar ik stop je net, want anders heb ik het net. Ik denk dat je nou nog een uur hebben. Nou, dat met het krek in het, denk ik. Want het is nog 5 kilometer. Ik hier voor mezelf beloofd 11 kilometer in doen. Dus dat vind je net redelijk van mij. Ik ren nooit. En je doet het op klompen. Natuurlijk. Je rent toch ik het op zak, krijg je maar een voet. Disqualificeerd. Hé, patronen, jongen, net praten met iemand. Ja, maar ik ben... Maar het hel je, net. Ja. Wat een Duitse slag, de dooi, wat een Duitse slag. Hey!